Dit is de passage dat het om gaat. Een Lieds geultje, jonken een grut kanaal. Ek voor bisten die het op het land libje, leidt nog een Liedspaadje. Het bijzondere is dat dit online is op een aquaduct. Een gewone aquaduct is alleen nog een bak met water die het oer de dik heen gaat. Maar hier is juist aan de rand, is juist een brede zoon, zie en waar beesten en planten inkomen kennen. En vooral bedoeld om zeg maar, de beweging, de trek van beesten mogelijk te maken. En het blijkt dat nu al er verschillende soorten beesten in de delen wordt er al gebruik van maken. Op deze manier met de bouw van zo'n aquaduct vanwege de centrale as net meer een barrièrewerking voor dit soort beesten. En er komt een hele brede scala van soorten komen hier nou voor. Ja, dat is nou precies de bedoeling. De beesten hebben dus een eigen trogon. Jonken aan de ene kant het skipveertverkeer en aan de andere kant de automobilisten. Dat zo'n passage op een aquaduct leidt is uniek en baat haar sneeën. Boven dat is het voor de beesten heel belangrijk. Het is de verbinding tussen de Oude Veen en het Burgermarleiencomplex. Als je dit net omleest, dan is het een echte barrière. En dat wil je net, want dit wordt natuurlijk echt voor de toekomst online. En nu is voor altijd iedere mogelijkheid voor die beesten om je deel te gaan. Dit is gewoon hartstikke wichtig. De verwachting is dat er nog meer beesten het paard vinden zullen in de komende tijd.